combinatie van Bos, Niels en Sebas en die in een gooi gemaakt. En wij, alle Gangmaekers en Gangmaekers in onze kunnen. Ten eerste dat wij als we deze dag allemaal mogen verbinje. Ten tweede dat we de dag op vier gaan hoe we gestopt zijn. Ten derde dat we nu moeten vertellen weten dat het niet te doen is. Ten vierde dat we allemaal van links en ook nog rechts bewegen. Ten vierde dat het niet doorgaat. Doe het niet te vergeten. Ten zesde dat we eerst mannen met deze dag even in de kast brengen. Ten zevende dat we het onwenselijke spel de juiste toer maken. Ten achtste dat wij de jeugd bij de hand pakken en we samen vervroegen. Ten negende dat we het goed leven dat de alles terug. Ten elfde dat we de optocht eind voor het spektakel is. En ten elfde dat we doorgaan en al die ons met de mensen op dat moeten nemen. Dat is de handen voor de moment. En hier maak je weer de Gank en de 58ste punt van VV de Gangmaekers zeer eerste week en de nummer 17. Ten eerste Tim Antilliaan van de Caribbean. Ten tweede Troe Zuidhaas. Ten derde Prins van een echt heel spreetje. Ten vierde Roert Verbroeken van Nederlands Verband. Ten vierde liefhebbers van alles voor autolicht. Ten zesde Prinsebal van 2 kinderen. Ten zevende Prins van Heel. Ten achtste zoon van een echt dier. Ten negende gouverneur van een Aalzee. Ten tiende afstammeling van een echte woonplaats. En ten elfde opvolger van zijn kleine prins. We geven een heel in opvolging van de hele oudprinsen en in het wezen van alle aanwezige Gangmaekers op de 6 januari 2024. Ommers en Biesbrug, Gangmas met deze dag voor mij was, die is terug. Wat is dit nu? Ja, waar maak je toen met toe, hè? Hoe is dat? heel seksueel, meneer. Ja, dat is zeker hoor. Hey, super.
We komen wat meer, want we hebben nog heel veel te doen. Wie is voor nu opstuis? Dat is wat van de kaart. Dus we hebben dadelijk een aantal dingen voor dat we gaan aanstellen. Dan denk ik dat we maar niet beginnen. Dan beginnen we die benadering. De benadering, dat wordt er van mij gebeuren. En dus zin, dat is nu onze productjes, veel van mij. En kom weer gewoon hier. Gewoon hier natuurlijk de macho. De macho die heeft ook gekomen vandaag en die komt de winkel te gaan tegen de kooi. Als we ons niet beloond geven. Ook op die kop wil ik steken. Ik steek het verder, zodat je nu zit, daar is de prins van ons, daar is de prins van de Gangmaekers. Zo zien we het weer. Maar wij missen toch nog het essentieels. En daarvoor hebben we natuurlijk eerst die horsen nodig. De horsen die beschermen het Zuid-Westen op iets is. Onze speciale podium is. Het is een lucht hier om ons op alle video's de scepter uit te reiken en te zorgen dat het super mooi netje ontwikkeld is. Ja, kom even zien, kom even zien gebeuren. We hebben ook allemaal zin. We zien net zo goed thuis. En we zien dat ze er voor ons opschuizen. Ik ga nu heel gauw het woord aan ik heb. Want het is zo'n team. Dat is niet zo. Heel goedenavond! Wie gaat mee van de kunst? Het is een eer om dit seizoen als prins naar de Verenigde Gangmaekers terug te mogen komen. Afgelopen seizoen heb ik een vriendschap van heel dichtbij meegemaakt met onze zoon Prins Hedy I. Dat was een fantastisch jaar, de vibe was op en ik heb één wens. En dat is dat we de vibe, de team haaien, komend seizoen ook doorzetten. Daar heb ik een voor nodig. Daar heb ik deze voor nodig. Daar heb ik de fantastische kapel voor nodig. De hoog heb ik voor nodig. De twee posten. Maar ik doe dat niet alleen. Ik zal er een tipje van de sluier geven. En zeker dit seizoen 2. En ik zal beginnen met de eerste. De eerste is stellen met een kameraad met een geregeld overigens speciaal biertjes drinken. Gezellig in het klassemeren van alles. En beginnen onbekende is in het Gangmaekers. En zo in dit seizoen eigenlijk weer rood zijn geweest. Helaas, misschien volgend seizoen. De
De tweede is Kenneth voor de Gangmaekers I. Maar eerst voor de I wordt het de windwheels neergezet. Het is de precies net wie tot u hier van ons komt en misschien voor ons wel eens vroeger. Maar helemaal dezelfde. Laten wij in de Gangmaekers I de vleugels omarmen en dan laten zien wie wij hier vast de lopen spelen. Gangmaekers, ik wil het voorstellen aan die adjudanten. Kenneth, eenmaal en Tim Prinsebal. Het nieuwe trio voor het komend seizoen. Wij sturen het niet zo weg. Maar ook die adjudant is hier nog het koude. Dan hebben we die nodig om die fijn aan te brengen. Dan beginnen we met het giletje wat je op de oren hebt. Ja, dit is verdampt. Denk ik zo. En ook voor Kenneth. Nou, we zien nog niet door. Ook je hebt een makkelijk gezorgd voor de kom. Ik zou niet gewoon voor de rugzak. Blijf het op. Die ik zo. Dat is aan, dat is het. Ik zie je opeens nog een koffie drinken. Oké, nog meer. We gaan eerst weer naar de andere zijde. Oh, die persoon komt waarschijnlijk. Roze aan die adjudant geven. En ook voor Tim. Door het koffie of door het koffie te nemen? Dat kan maar. Ik heb de eerste tijd goed aan leven. En ik denk dat wil ze nog met zijn werk tegen deze niet. Ik zal het toch worden. Soms van lampen. Als laatste wil ik zeggen, we worden een schoen van de volgende seizoen gemaakt rondhalen met z'n allen. En dat is moeilijk met deze avond. Hang los, met deze dag, verbinden we ons. Ja, dames en heren, dit is het trio dat dit jaar voorop geeft in hel. Geef nog één keer een heel groot applaus en dan gaan we gezellig verzamelen en dan gaan we een druk voor een maken. Dankjewel.